Oh nee! Oh wat erg! Wat even huilen! Oh! Daarom dat we weten dat we smoesen! Ja, wat denk je nou? Daarom dat we soms niet weten te zeggen in spanning waren. Oh, wat zie je dat doen? Moest jij voor 4 uur We wisten niet hoe we jou mee moesten krijgen. Hallo, denk je echt dat ik zelf op mijn telefoon terug ga? Denk je dat ik zelf op mijn telefoon terug ga? Ik veel. Oh, ik vind het echt heel lief. Ah. Gefeliciteerd. Dankjewel. Dankjewel. Oh, super lief. Oh, super. Hoe kan dit? Hoe kan Perfect, hè? dit? Oh wacht, je was aan het filmen. Ja, nog Nou, steeds. groot succes hè, zoals je ziet. Ja. Je schokt zich helemaal op. Precies Ja. wat ik had verwacht. Ja. Heel erg. Het zijn wel onvergetelijke puinzooi. Oh, zei je dat ook nog eens? Deze nou gezellig. En wij deden het spannend. Allemaal dankzij jullie. Daarom dacht ik vanmorgen, oh laat de rot zomaar liggen. Want nu is het Bedankt hè. Bedankt hè. Ja, dat heb ik echt gezegd. Wat lief. Wat en wat nee, heb je ervan? Hoi. Ja. Dankjewel. Oh, wat lief. Oh, ben je vrij? Was je vrij? Ja, natuurlijk. Was je wel vrij? Natuurlijk. Ik had het Kijk, al Oh, dit is echt niet normaal. Kijk hoe dit gaat. Janken, jongen. Oh, ben je nat? Dat moet. Oh, flesje wijn. Hey. Oh, kom erin. Oh, wat leuk. Oh, wat leuk. Oh, Wie heeft die foto? Ja, die is van mij. Oh, die is zo Die is leuk. daar. Die heb je dit Ja, je bent ja. Even zingen jongens, kom op. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hippelepiep, hoera! Hippelepiep, piep, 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 hoera! Oh, dankjewel. Ik weet echt niet meer wat ik moet zeggen. Oh, nee. Oh, dit is echt. Netjes. Dankjewel.